Vooral in de universiteitsbibliotheken, zoals hier in Leiden, kan men veel boekwerken aantreffen in de Oosterse talen, als Arabisch, Koptisch, Chinees, Japans, etc. En er is een grote kans dat die boeken dan gedrukt zijn bij Bril in Leiden. Een meer dan 2 eeuwen oude drukkerij die zich van zijn ontstaan af gespecialiseerd heeft in vooral studieboeken in de klassieke en Oosterse talen. Een groot deel van deze talen kan machinaal gezet worden met behulp van de zogenaamde monotype-machines. Zoals ook bij normaal drukwerk gebruikelijk is, heeft de tikker de kopij voor zich. Het zoeken van de letters op het toetsenbord wordt vergemakkelijkt door een letterkaart die precies correspondeert met het toetsenbord. Hier gaat het om een tekst in het Syrisch. De aangeslagen letters worden in een papieren rol geponst. En het is deze ponsband die in de gietmachine het matrijzenraam zodanig stuurt dat het lood telkens in het juiste letterteken terechtkomt. In regels komen de gegoten letters uit de machine. Het zetsel is dan gereed voor de drukproef. Jacobitisch, Ethiopisch, Hebreeuws en tal van andere talen kunnen machinaal worden gezet. Maar sommige, zoals het hiëroglievenschrift, zijn zo moeilijk dat daarvoor alleen handletters bestaan. Toch bereikt een ervaren zetter ook hier een flink tempo. In 1922 ben ik als 13-jarige hier bij de firma Bril begonnen als leerlingzetter. Ik ben belast met het zetten van tekst in Arabisch, Syrisch, hiërogliefen, Sanskriet, Koptisch en Hebreeuws. Ik doe het nu 51 jaar, nog 1 jaar en dan ga ik met pensioen. Nog moeilijker dan hiërogliefen of spijkerschrift is Chinees. Ook voor deze taal, waarvoor op de handzetterij een batterij letterkasten staat, heeft het bedrijf zijn specialisten. Mijn werk is hier Japans en Chinees. Er zijn in het Chinees ongeveer 12.000 verschillende tekens. Die Chinese tekens worden opgezocht door middel van de karakters en het tellen van de streepjes in het Chinese teken. Door de ervaring kan ik deze 12.000 Chinese tekens ongeveer wel uit mijn hoofd. Misschien komt het doordat de boekdrukkunst in Nederland werd uitgevonden. Maar een feit is dat Nederland van oudsher een unieke positie inneemt bij het drukken van boeken in vreemde talen. De Leidse drukkerij doet dat in meer dan 30 Oosterse en klassieke talen. En men kan er zeker van zijn dat alle folders en brochures over ons land in vreemde lettertekens hier gezet en gedrukt zijn. Het is zeer de vraag of men zich in de betrokken landen wel realiseert dat zulk informatief drukwerk van Nederlandse persen rolde.